We verwachten toch vrij hoge waterstanden. Het zal vanavond om 10:00 zou het op kunnen lopen tot 2,70 meter plus NAP. En deze kering die gaat dicht bij 1,90 plus tot 2 meter plus. Op het punt waar we nu staan krijgen we dan natte voeten. Ja, anders dan ben je wel los. En domlopen. Wat we gaan doen, dat is toch wel dijkbewaking op Ameland. Op de andere eilanden achter dat niet nodig, op Ameland wel. En de rest van de provincie is net nodig? Nee, langs de Waddenzeekust doen we het niet. We wachten dus wel hoog water, maar we denken ook dat het in de loop van morgen gewoon weer tot normale waters terugkomt.